Ja, dat is mijn favoriet, hè? Jazeker, daar komt er weer aan, Pieter Meter van Akkrum. Mooi voorop. En dat is bier, want ik zit hier op een boot. Ja, het is me lukt. Ik zit op een boot, de vlag komt er nog een bidel. Maar ik hoor mooi Pieter en zijn meter in het scherm. Hij gaat mooi vooruit. En ik denk dat het gewoon een oefening van hem wordt. En ik ben aan de boot van IJzer. Ja, op de boord van IJzer. IJzer hoe? IJzer Varenwink in Oeder. IJzer van de Wiekenhoert. De verzekeringsman. Oh, bliksem. Ja, ik moet uiteindelijk nog verzekering hebben. Kunnen we dat link even regelen, Jazen? Oh, IJzer Kloppening. En dan komt Jervin in de Zuidwesthoek. Die klimt ik mooi op, want hier is net volle doelen natuurlijk, maar hij dat natuurlijk hartstikke goed. Ja. En wat is er weer een mooi gezicht hier op een Veenhoop. Maar wat kerst je mooi zien, hè? Ja, het is helemaal perfect. Ik zal even naar Ja, dat doet mij net. Ah, waarom net? Het is toch hartstikke leuk. Ja, leuk. Ik ga hier een momboom mee, maar hij woont in die beeld, joh. Hij is verloren. Hij verloor de bril ook. En het is echt weer veilig, maar de wetterpolitie. Helemaal niet zo wat zou je zeggen. Nou, het wie het een van nou. Door wie de heli is neergehaald is nog niet bekend. Het is het dodelijkste incident voor Rusland sinds Moskou is betrokken bij de Wat weer oorlog een in prachtig Syrië. gezicht. Over 10